Wist je dat het rendier het enige zoogdier is waarvan de oogkleur verandert met de seizoenen? In de zomer zijn hun ogen goudkleurig, perfect om helder te zien in de felle zon. Maar in de winter worden ze blauw, zodat ze veel meer licht kunnen opvangen. Hun zicht wordt dan wel 1000 keer gevoeliger in het donker. Dus ja, rendieren hebben eigenlijk ingebouwde nachtvisie.